Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland op deze zaterdagavond. Fijn dat u kijkt. Straks het weekoverzicht, maar eerst natuurlijk het nieuws van deze zaterdag. De gemeente Noord-Beveland heeft oud-waarnemend burgemeester Letty Demmers ingeschakeld om een coalitie te vormen. Zij mag als informateur helpen om te kijken welke partijen de komende jaren met elkaar het beleid gaan uitzetten. Op Noord-Beveland heeft de bestaande coalitie nog steeds een meerderheid. Maakt dat de formatie eenvoudig? Ja, dat weet ik niet. Ik denk dat we eerst eens rustig naar de verkiezingen gaan kijken, de gesprekken gaan voeren. En dat als het helemaal klaar is, ik u graag wil vertellen wat dat uiteindelijke resultaat is. Daar ga ik nu niet verder op in. Demmers was ooit korpschef van de Zeeuwse politie. Daarna waarnemend burgemeester in Vlissingen en ook op Noord-Beveland. Ze heeft dus veel ervaring in de politiek en heeft haar plan van aanpak al klaar liggen. Ik denk dat het goed is om in ieder geval eerst allemaal eens even heel goed te luisteren naar wat ook de resultaten van de verkiezingen zijn, hoe de verschillende partijen daar ook in zitten. En dan kijken of we tot een goede afspraak kunnen komen hoe de komende 4 jaar verder ingevuld gaat worden. Ook in Goesveren en Middelburg helpen informateurs bij de onderhandelingen. Maar andere Zeeuwse gemeenten doen het op eigen houtje. Letty Demmers hoopte in Noord-Beveland snel resultaten te boeken. Voordat ik over mijn tas heen duik, dat is ook zo'n leuk shot. Maar de zorgvuldigheid gaat, zoals altijd, boven alles. Het is lekker weer nou, het is maart en we doen de schapen buiten. We staan in het zonnetje in het t-shirt. Wat wil je nou nog meer? Je weet pas wanneer het echt lente is als de lammetjes weer naar buiten mogen. En dat gebeurde vandaag in Veren. Daar bracht boer Remco bijna 100 schapen met hun lammetjes de wei in. En dat zorgde natuurlijk voor heel veel bekijks. Nou, de lammetjes hebben een hele tijd in de stal gezeten en nu mochten ze voor het eerst weer de wei op. En dat vinden ze altijd superleuk. Wat vind je ervan dat je daar zo lekker mee kan kroelen? Ze zijn heel schattig in elk geval. Lieve lammetjes, hè? Ze gingen rennen. Waarom vind je dat zo leuk? Dat ik lammetjes leuk vind. En heb je er misschien ook al een beetje mee geknuffeld, of niet? Ja. Samen. Nee, nog niet. Hoe dikker ze zijn, hoe mooier en sportiever. En natuurlijk wat onder de motorkap zit. Ik zorg er heel goed voor. Ik was hem 2 keer in de week, soms 3 keer dat moet. En ja, het is mijn kindje. Ik kan hem niet loslaten. Het is eigenlijk een stuk brik op een paar wielen, ja. Maar ja, voor de een is het alles en voor de ander is het maar gewoon een vervoermiddel. Voor de bezoekers en auto-eigenaren bij de Autoshow in Middelburg zijn auto's zeker niet zomaar een vervoermiddel. Op de markt stonden vandaag zo'n 60 bijzondere gepimpte auto's en oldtimers. En dat trok veel bekijks. Ja, als ze komen net ook aanrijden, ja, dan sta je toch wel even te kijken met glimmende oogjes. Ja, dat is gewoon zo. Kijkt u graag naar auto's? Nou, eigenlijk elke keer wel. Maar ja, het blijft vaak bij kijken. En net niet kopen. Want wat heb je zelf voor auto? Ik heb geen auto. Heeft u een auto die u graag zou willen? Ja, ik heb wel mee wensen, ja. En wat zijn die wensen? Ja, dat is toch gewoon een Ford Focus. Een Mercedes AMG CLS donkerrood. Dat weet je goed. Ja, want mijn familie die houdt ook heel veel van Mercedes. Dus ik heb gezegd, even kijken, we hebben ook een Mercedes. Het is superleuk, gaat nooit kapot. Goede auto, dus je hebt gezegd, kom, ik ga ook zo'n auto krijgen als je groot bent. Groene Ster is een stap dichter bij handhaving in de eredivisie zaalvoetbal. De ploeg uit Vlissingen won vrijdagavond met 4-1 van Texel en komt op de 2e plaats terecht in een pool van 8. Hier wordt de score geopend door Hisham Bouzambou na een actie van Khalid El Hattash. De onderste 2 teams degraderen rechtstreeks uit de eredivisie. Er is geen nacompetitie en Groene Ster heeft nu een marge van 7 punten. Dit is de 2-0, gescoord door Hussein Bouzambou. Als Groene Ster met een man meer in het veld staat na een rode kaart bij Texel. Het wordt goed uitgespeeld.
Daarna gaat het snel. Hier is de 3-0 in de maak. Opnieuw voorbereidend werk van El Hattash. En nu glijdt Haitham Kadiri de bal bij de tweede paal binnen. Texel stelt er weinig tegenover in de tweede helft. De spelhervatting van Kerim Bensalam is de inleiding voor het 4e doelpunt. Het wordt opnieuw gemaakt door Haitham Kadiri. Stijn Arends bepaalt de eindstand op 4-1. En Groene Ster doet goede zaken om in de eredivisie te blijven. Zeker, dat is ook onze doelstelling. Dat is handhaven. En ik denk dat we nu wel een gat hebben geslagen. Maar we moeten gewoon nog steeds iedere vrijdag hard aan de bak om de 3 punten binnen te slepen. Vanmiddag was er weer volop zon met een strak blauwe lucht en maximumtemperaturen tussen 13 en 17 graden. Er is sprake van droogte. Op sommige plaatsen is er deze maand nog geen drupregen gevallen. En de droogte is ook goed te zien, vooral wanneer het land wordt bewerkt met tractoren of met paarden. Het levert behoorlijke stofwolken op. Vanavond en vannacht is het eerst helder, maar in de loop van de nacht wordt het bewolkt bij 5 tot 7 graden. En morgenochtend is er eerst ook nog sprake van die bewolking, maar in de loop van de dag komen er weer flinke zonnige perioden. En het wordt erbij dan morgen zo'n 15 à 16 graden met een matige noordoostenwind. Maandagochtend kan het mistig zijn, maar overdag komt de zon weer geregeld tevoorschijn. Op dinsdag wordt het een bewolkte dag en lokaal kan er wat lichte regen vallen. Maar de woensdag wordt dan alweer droog en de zon die komt dan geregeld tevoorschijn. De temperaturen die zullen wat lager gaan liggen dan de afgelopen week met 12 tot 14 graden. En tot zover het korte nieuws en ook het weer van deze zaterdag. Zometeen het Zeeuwse nieuwsoverzicht van de afgelopen week met daarin natuurlijk de ontploffing in Terneuzen. Kijk mee van dag tot dag.